bij. In de tussentijd blijft ons landje volstromen. Overal in Nederland waar ze maar denken een plaatsje te kunnen creëren, maken ze een AZC of een opvang. Met als gevolg dat hele dorpen overspoeld worden en in een aantal dorpen zelfs de vluchtelingen in de meerderheid zijn. Terwijl juist deze minister van Veiligheid en Justitie, meneer Dijkhoff, in 2010 zelf heeft gestreden tegen de komst van een AZC in zijn woonplaats. Snap je dan niet dat hij nu de bevolking aandoet? En overspoelt hij heel Nederland en zadelt u en mij en vele andere inwoners met zijn probleem om. AZC zit overvol en de nieuwe stroom staat alweer in de startblokken.